Ja, soms kom ik wel eens met iemand in aanvaring. Dat kan behoorlijk botsen. Bijvoorbeeld als je stelt dat het geloof een daad van de mens is. Dan rijzen alle haren ten berge. Maar is nou het geloof een daad van de mens? Elke zondagavond in de avonddienst belijden we met de kerk van alle eeuwen: ik geloof in God de Vader. Heel persoonlijk. We kennen allemaal de prachtige omschrijving uit de catechismus over het geloof: een kennen en vertrouwen. Ik ken en ik vertrouw. Daad van de mens. Mag ik door herinneren aan wat Martin Luther zo prachtig zei: God gaat met ons om op de manier van zijn belofte. En wij gaan met hem niet anders om dan op de wijze van het geloof. Geloof als een hoogst persoonlijke zaak. Het geloof is een goddelijk bevel. Maar laten we dan wel twee dingen vasthouden. De eis tot het geloof en de belofte. De belofte dat de Heer het zelf wil geven en zelf wil werken. En tegelijk de eis waarin de mens gewezen wordt op zijn verantwoordelijkheid. Wat is geloven? Je overgeven aan de Heer. Onvoorwaardelijk. Geloven is de toevlucht nemen tot de Jezus Christus. Onvoorwaardelijk. En tegelijk, dat geloof dat de toevlucht tot de Heer neemt, mag de zekerheid vinden in zijn genade. Het ligt alles in de handen van Christus. De Heer Jezus heeft onze zaligheid verworven in zijn diepe weg van lijden, waarin hij aan het kruis uitriep: het is volbracht. In diezelfde hand ligt ook de toepassing. Hij past het toe. Hij deelt het uit. Hoe doet hij dat? Door het woord en door de Heilige Geest. Daarom is het werk van de Heilige Geest om in het hart van een zonder het geloof op te wekken door het woord. Daarom zeg ik tegelijk: het geloof is een gave van God. Geloof is een vrucht van het werk van de Heilige Geest. We lezen in Johannes 1. Zoveel hem aangenomen heeft, hoor je? Zoveel hem aangenomen heeft. Die heeft hem macht gegeven kinderen Gods te worden. En wie zijn dat? Die uit hem geboren zijn. Het is pure genade. Ik lees bijvoorbeeld in de Duitse leerregels. In het eerste hoofdstuk. Omdat de mensen tot het geloof gebracht worden, zendt God goede tieren verkondigers van deze zeer blijde boodschap tot wie hij wil en wanneer hij wil. Door wie dienst de mensen geroepen worden tot bekering en het geloof in de gekruiste Christus. Is het geloof een daad van de mens? Die dit geloof, die dit evangelie niet geloven, op die blijft de toer van God. En die het aannemen en de zalig maken Jezus met een waarachtige levend geloof omhelzen, die worden van hem, door hem van de toer Gods verlost. Wie het evangelie gelooft, die heeft het eeuwige leven. Wie het evangelie niet gelooft, door eigen schuld, gaat verloren. En waar ligt dan de oorzaak dat ik toch geloven mag? Dat is toch een wonder. God beveelt het mij. Ik kan niet anders doen dan in gehoorzaamheid naar de Heer uitgaan om alle zaligheid te zoeken in Christus. En wat belijden we dan? Dat het geloof in Jezus Christus en de zaligheid door hem niet anders is dan de genadige gift van God zelf. Het is een daad van de mens. Het is het werk van de Heilige Geest. Amen, zegt daar mijn ziel op.